Zeeuwse jongeren vapen er nog steeds op los. Ondanks verbod is het nog volop te krijgen. Via Snapchat, Instagram, Telegram, eigenlijk via bijna elke social media app. Zeeuwen vapen zelfs het meest van alle Nederlanders. En verder in deze Zeeland nu. De Punt is weer de vetste boerderij. Een nieuwe toekomst voor de Schependijk. Goedenavond. Ruim een jaar zijn vapes met een smaakje nu verboden. Maar dat verbod lijkt tot nu toe weinig effect te hebben. Zeeuwse jongeren komen via sociale media nog volop aan de meest bijzondere smaakjes. Ik denk dat je hier zo kan kijken, zo rondje en je ziet denk ik al iemand vapen. Een supermarkt vlakbij een middelbare school. De ideale plek om een beetje te chillen en te vapen. Vape jij wel eens? Ja, tuurlijk. Soms. Ik niet. Ja, heel soms feestjes bijvoorbeeld. Sinds 1 januari 2024 zijn vapes met smaakjes verboden om het gebruik ervan te ontmoedigen. Maar dat beleid lijkt niet te werken. Ik wist niet eens dat het verboden werd eigenlijk. Je merkt het niet echt, omdat iedereen komt er nog steeds gewoon aan via het buitenland en zo. Niet alleen de tieners zelf geven toe dat er nog volop gevaped wordt, ook de GGD maakt zich zorgen. In Zeeland wordt namelijk meer gevaped dan in de rest van Nederland. We liggen wel wat hoger onder het aantal jongeren die vapen. Misschien omdat het makkelijker te verkrijgen is hier in de grensgebieden. Vergeleken met een aantal jaar geleden is dat wel oplopend. Opvallend dan er zoveel jongeren vapen. Het probleem is dat het nog altijd makkelijk is voor jongeren om aan die illegale vapes met smaakjes te komen. Online is het gewoon te bestellen. 2 muisklikken verwijderd en je hebt zo een partij vapes met smaakje te pakken. Via Snapchat, Instagram, Telegram, eigenlijk via bijna elke social media app. Als we hier aan die tieners vragen hoe ze aan die vapes komen, zijn ze allemaal duidelijk. Dat gaat via Snapchat. Maar hoe snel kom je eigenlijk aan een vape via die app? We hebben een nieuw account aangemaakt op Snapchat om te kijken hoe makkelijk je nou aan die vapes kunt komen. Via hebben we contact gekregen met een vape dealer en binnen no time hebben we de prijzenlijst van de vapes gekregen. En die lijst lijkt toch het meest op een menukaart in een restaurant. Op de kaart zie je smaakjes zoals strawberry kiwi, mixed berries en strawberry ice. En deze prijzen gelden allemaal voor Middelburg, Vlissingen, Oost-Soeburg en Arnhemuiden. En daarbuiten is het maar een paar euro extra. Only cash betalen en een tikkie kost ook 2 euro extra. We spreken af met onze Snapchat dealer voor een strawberry ice vape van 15 euro. Hij laat weten er binnen 6 minuten te zijn. We wachten hem op, maar op het laatste moment worden we verwijderd en horen we nooit meer wat van hem. Het lijken allemaal onschuldige gekleurde staafjes met smaakjes, maar ze leveren toch meer problemen op dan aanvankelijk gedacht. Nicotinegehalte in vapes kan vele malen hoger zijn dan bijvoorbeeld in sigaretten. Dus de nicotinevergiftiging ligt snel op de loer. De impact op de longen, jongeren met lichamelijke klachten, hoesten, concentratieproblemen. Er afhankelijk van worden, niet meer goed weten hoe ze ermee om moeten gaan. Er misschien wel vanaf willen, maar het ook weer heel erg lastig vinden. Dus ja, ik vind het een zorgelijke ontwikkeling. Soms bieden die vape dealers ook meer aan dan alleen vapes. En daardoor wordt de drempel naar drugs alweer lager. Er zijn wel voorbeelden te verzinnen waarin wij zien dat ze beginnen met vapes te verkopen. En eigenlijk daarmee een netwerk opbouwen. En dat netwerk gebruiken om uiteindelijk de doorstap te maken om andere dingen te verkopen. Dus ja, dat zijn wel extra zorgen die we hebben natuurlijk. De Nederlandse Voedsel- en Warenautoriteit is de handhaver op het gebied van vapes. Zij kennen het fenomeen, maar zeggen dat het zich deels buiten hun zichtveld afspeelt en daardoor lastig te handhaven is. Ambulances komen in Zeeland vaak niet op tijd. Volgens de richtlijnen mag slechts 5% van de ambulances er langer over doen dan 15 minuten. Maar dat aantal ligt veel hoger, blijkt uit onderzoek van RTL Nieuws. In Zeeland gaat het vooral mis op Noord-Beveland, de Zak van Zuid-Beveland, West-Zeeuws-Vlaanderen en Tholen. Het probleem speelt niet alleen in Zeeland, maar ook in andere delen van het land. Peter Gillis en zijn familie verkopen al hun 9 Nederlandse vakantieparken, waaronder ook Marina Beach in Hoek. Er is een koopcontract ondertekend, maar de naam van de koper is niet bekendgemaakt. Gillis zegt de parken te verkopen door, wat hij zegt, het samenspannen en optreden van de autoriteiten tegen hem en zijn bedrijf.
Gillis werd een bekende Nederlander door de tv-serie Massa is Kassa. Zierikzee heeft de vetste stadsboerderij van Nederland. En die titel hebben ze niet gekregen omdat ze daar jonge, hippe bezoekers of super dikke dieren hebben, maar omdat ze kampioen olie inzamelen zijn. We hebben hier frituurvet, wat voornamelijk plantaardig vet is. En wij hebben hiervan 2800 liter hebben wij dit jaar opgehaald. Waar wij zeer trots op zijn. Dat kan ik u zeggen. En die 2800 liter is maar liefst 1000 liter meer dan de nummer 2. Een kinderboerderij in Den Haag. Ik moet heel erg lachen. De meneer die het komt halen, het recyclingsbedrijf, is ongelooflijk onder de indruk. Moet iedere maand hier naartoe rijden, echt iedere maand, om die 3 bakken te legen. Ja, en hij maakt dat ook niet mee. Hij zegt, dit is in heel Zeeland ook uniek. Brouwer heeft een vermoeden hoe dat komt. Ik denk de kracht van social media en de kracht van een eiland zijn en de zorg voor elkaar. De cliënten van de dagbesteding zijn blij met het werk wat ze daaraan hebben. Je bent bezig met iets in te zamelen, je bent bezig om te recyclen, waar het weer op een andere manier in onze samenleving komt. En daar zijn ze trots op. De boerderij verdient er ook wat aan. Per ingeleverde liter krijgen ze een klein bedrag waar ze voer van kopen voor de dieren. Ze hopen volgend jaar hun eigen record te kunnen verbreken. Een 33-jarige Vlissinger is door het gerechtshof in Den Bosch veroordeeld tot 5 jaar cel en tbs. De man heeft in juni 2021 minstens 3 keer een deels geladen revolver in de mond van een kennis uit Oostburg geduwd. En hij zou daarbij enkele keren de trekker hebben overgehaald, als een soort Russisch roulette. Hij was op dat moment onder invloed van alcohol en drugs. De Vlissinger houdt zelf vol dat alles in scène was gezet, in samenspraak met het slachtoffer, om een filmpje te maken. Eerder werd hij ook al veroordeeld door de rechtbank in Middelburg. De dorpskerk in Aagtenkerken wil 180.000 euro inzamelen voor een bijzonder epitaaf. Een grafmonument uit 1696, gemaakt door beeldhouwer Rombout Verhulst. Het epitaaf is van de familie van Henricus Thibaut, die destijds jaren burgemeester van Middelburg was. Het monument is in slechte staat. Daar zijn beschadigingen aan, omdat het in de oorlogstijd van 45 van de muur is gehaald en later weer aangebracht. En dat kan nu nog gerepareerd worden. Daar zijn ook nog enkele mensen die dat helemaal nog goed kunnen. Hè? En vandaar dat het toch wel belangrijk is dat het nu gerestaureerd wordt. Volgens kenners is het een kunstwerk van onschatbare waarde en de maker wordt ook wel de Rembrandt onder de beeldhouwers genoemd. En de 2 trainers van Top Arnhemuiden, Edwin Kopolse en Corné Bezemer, stoppen aan het einde van het seizoen. Ze stappen op vanwege tegenvallende prestaties. Op het veld degradeerde Top al uit de ereklasse. In de zaal ligt nu ook degradatie op de loer. Als Top niet wint komend weekend van Oost-Arnhem, valt ook binnen het doek. En Edwin Kopolse staat al 11 jaar voor de groep bij Top. Bezemer is pas hoofdtrainer sinds afgelopen zomer. Bedrijven die noodgedwongen moesten verhuizen en dan ook nog eens een keer verontreinigingen in de grond. Er is veel te doen geweest rondom de Schependijk in Terneuzen, die vanwege de komst van de nieuwe sluis voor een deel moest wijken. Maar nu die sluis er ligt, krijgt de vernieuwde Schependijk een andere bestemming. Helemaal klaar is die nog niet, maar zeker wel bijna. En er wordt al volop gebruik gemaakt van die vernieuwde Schependijk. Zo liggen hier de reserveonderdelen opgeslagen van de nieuwe sluis. Deze onderdelen lagen al die tijd op het sluizencomplex te wachten om opgeslagen te worden. Ze worden gebruikt bij onderhoud aan de nieuwe sluis en zijn daarom niet dagelijks nodig. Op het moment dat de deur in zijn kas zit, kunnen we die droogzetschotten op elkaar stapelen en die deurkas als het ware afsluiten als een geheel. Die kunnen we leegpompen om dan vervolgens onderhoud uit te voeren. En het zal ook af en toe voorkomen dat we ook onder die sluisdeur moeten komen. En dan hebben we die ophangportalen en die kunnen we er eigenlijk overheen zetten en dan kunnen we die deur een beetje opliften. Zodat we eigenlijk heel die deurkas kunnen gebruiken om te gaan onderhouden. Nu de onderdelen op de Schependijk liggen opgeslagen, krijgt het stuk langs het kanaal steeds meer vorm. En is het project Schependijk bijna afgerond.
Een project met zeker wat tegenslagen. Want 7 jaar geleden waren op die Schependijk nog verschillende nautische bedrijven te vinden. Maar die moesten weg vanwege de komst van de nieuwe sluis. Als die sluis er zou liggen, zouden verschillende bedrijven terugkeren. Maar nu blijkt dat niet één bedrijf nog terugkomt. De grond is dan nog wel in handen van het project Nieuwe Sluis. De gemeente Terneuzen heeft ook zo zijn wensen voor de invulling van het overige deel van de Schependijk, waar eerst nog deze 3 bekende sluiswachterhuisjes stonden. De ideale wereld is dat we hier een entree krijgen van een bruisende binnenstad Terneuzen. Een stukje natuur of een wandelgebied, denkt de wethouder dan aan. Maar in ieder geval niet aan bedrijven. In die tussentijd zijn we ook wel tot de ontdekking gekomen dat een paar van de bedrijven qua milieucategorie misschien toch niet helemaal zouden passen bij een nieuwe woontoren die hier ontwikkeld wordt. Niet helemaal zouden passen bij een entree van een bruisende binnenstad. En dan hebben we in gezamenlijk overleg, en nogmaals, dat is best wel met wat hobbeltjes gegaan, dat hoef ik u niet uit te leggen, hebben we toch besloten van nou, misschien is het aan de Goesekade beter om daar wat verdere bedrijvigheid te ontwikkelen. Aan de overkant van het kanaal dus. Het was niet de enige hobbel in het Schependijk-verhaal. Tijdens het afgraven ervan werd vervuilde grond gevonden. Een tegenvaller van miljoenen euro's. En de bouw van de nieuwe sluis liep hierdoor vertraging op. Nee, ik zie dat niet zozeer als een smetje. Ik zie het wel meer als een begin en het eind. We zijn hier echt in het begin van de bouw echt mee gestart. Die Schependijk die moest ook afgegraven worden om die doorvaart te realiseren richting de Nieuwe Sluis en ook de Oostsluis. Dus dit lag vrij snel in de planning. Ja, nu is het eigenlijk ook weer een van de laatste stappen die we maken. Een hele geschiedenis wat straks eigenlijk weer onder de grond is verdwenen. En wat we inderdaad niet meer zien, maar van de verhalen kennen. De werkzaamheden aan de Schependijk moeten in maart klaar zijn. En daarna is het dan tijd voor de eerste proefvaarten door de Nieuwe Sluis. Lenteachtige temperaturen vandaag. In Zeeuws-Vlaanderen zelfs 17 graden. En daarmee werd het de warmste 21 februari ooit. Vanavond en morgen regen en zondag is dan de beste dag van het weekend. Het blijft droog met aardig wat zon en het is met 13 of 14 graden opnieuw vrij zacht. Maandag dan toch weer regen, maar het blijft de komende week rond de 10 graden. En tot zover deze Zeeland Nu. Morgen bij Omroep Zeeland veel aandacht voor het eerste solobezoek van prinses Amalia. Ze is dan bij Dame in Vlissingen om het marineschip de Den Helder te dopen. Publiek mag er dan niet bij zijn, maar via onze tv, radio en online bent u er toch bij. Nog een hele fijne vrijdagavond.